Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat het duurt onder oren hoe poëzie gaat van Geert Tichelaar. Maar ook muziekoptredens onder oren van Timo de Jong, Sarah Seuterman, Jan Nota en de rapper Medak. Dichter des gemeentes. Uit hok voor hout mat ze niet een snie wijzen, of mij hok voor sop begetten, om al die moelen, zielen en menings in één woord te bevinden. Maar als dat woord vergeten is, moeten we er maar je allen om ziekje. Want volksaard is het net. Dat is wat dat we mooi bedobje litten. Kriegst alle nozen dezelfde kant uit en alle scheppen in dezelfde groen. Dan nog spat het alle kanten uit. En alle kanten uit mat het spatten. We litten us net heine en al hield net beheine. Poëzie mij een soort kennen, maar tegelijk hield al niet. En krekt in dat niet leidt alles besletten. The prettiest man, I get to call him mine. Rodrigo Morales, yeah, you're super fine. All the women in the village filled with jealousy. Too wet as me, oh. But Rodrigo is gone almost all of the time. Chasing dreams and money, but I don't see a dime. I live in a shack where I wait for him. Donde estás, mi amor? Donde estás, mi Rodrigo? ¿Por qué me abandonaste? Ven a casa conmigo. Yo te cuidaré. Still my love is nowhere to be found. He wrote me a letter that he's homeward bound. So I sit by my window and I sigh and I sigh. Te extraño mucho, cariño. The leaves turn brown again and again. I'm not the pretty lady like I was in the past. My bones, they're aching and my skin's lost its hue. Donde estás, mi amor? Donde estás, mi Rodrigo? ¿Por qué me abandonaste? Ven a casa conmigo. Yo te cuidaré. ¿Dónde estás, mi amor? ¿Dónde estás, mi Rodrigo? ¿Por qué me abandonaste? Ven a casa conmigo, yo te cuidaré, me cuidaré, yo te cuidaré, me cuidaré. Timo de Jong, mooi dat hij er weer eens even is. Hij had een nieuwe single uit. Gaat hij aan spelen trouwens, zit ik hem er even bij. Ik neem het maar even de enige echte originele country crooner van deze provincie. Maar die ken ik al die oren titels van. Ja, mag ik net de bot doen. Net de bot in hokjes in ieder geval. Timo, het mooiste best. Voordat we even over die nieuwe single beginnen. Jij ik nog krijg Spaans in dit nummer? Ja, zeker. Ja, Spaans. Mexicaans, Spaans. Mexicaans Spaans. Mexispaans. Ja, ik vind oude Mexicaanse liedjes vind ik heel leuk. En ik had ooit bedacht van, oh, dat is misschien wel leuk als ik zelf ook een beetje zo'n liedje schrijf. Dat was hem. Lekker op tempo hoor, van in de waan.
Ja, precies. Ja, en dat Spaans is ook wel geinig. Het is alleen wel... Ik weet niet hoe mijn Spaans is. Ik gok dat mijn Spaans niet zo goed is. Ja. Dus ik hoop niet dat de Spaanstalige Friezen hebben meegekeken of meegeluisterd. Want die gaan misschien door de grond als ze horen hoe een boeren Spaans... Zie je Liefwadders een beetje. Ja, precies. Ja, Liefwadders Spaans. Ja, met meppels er nog doorheen. Ja, wat meppelen. Ja, internationaal. Ja. Hoe is het? Goed. Ja. Wat binnen de plannen voor 2023? Veel. Ik heb een album uit in mei, als het goed is, op vinyl. Dat is leuk, dan kan ik hem eindelijk zelf draaien. Ja. En dat volledige album heb ik vorig jaar opgenomen met Thomas Olivier. En daar komt dus singles van uit. En hopelijk een flinke tour met flink wat optredens enzovoort. Je speelt bij een band of host het lieds? Allebei. Als er geld genoeg is, speel ik met band. Dus dat is 2 keer per jaar, denk ik. Nee, dat valt mee. Nee, met band is heel leuk. Hè? Dan wordt het wat meer een soort van... Dan kun je dansen. En in mijn eentje is het wat intiemer, wat gezelliger. Kan ik wat meer babbelen. Ja, het wisselt heel erg per locatie. Kijk, in een kerkje ergens in Pingjum. Prachtige plak trouwens. Waar ik niet sta, maar ik heb ze wel gemaild. Boeken, die man. Ja. Daar ga ik dus niet met de hele band naartoe. Dat is een beetje zonde van de akoestiek. Dus ja, het wisselt heel erg. Allebei zijn even leuk. Ze is natuurlijk op de streaming, maar intussen best ik van de cassettes, West intussen. En no vinyl. Dus best in een lijstje een beetje aan het overwerken. Ja, ik ga nog iets uitbrengen op VHS en dan Betamax. En dan doen we nog op MP3 stick, op USB-stick. En dan ben ik er wel. Maar komt de nieuwe plaat puur en alleen op vinyl uit? Ja, en natuurlijk ook wel op streaming. Ja, maar de cd's, ja, ik vind het wel leuk hoor, cd's. Maar ik heb zelf geen cd-speler. En vinyl, dat wilde ik gewoon altijd al een keertje. En ik zit nu bij een label, dus de kans was wat reëler dat ik het ook daadwerkelijk kon doen. Dus ja. Is al een titel van het album? Hard at Rest. Ja, en dat is ook een liedje op het album. En The Hard at Rest sees a feast in everything. In mei is het uitlezen. Zullen we het zo oppraten? Ja. Want ik wil maar daar nog even hoe de nieuwe single gaat. From the forthcoming album. Ja, dus dan het zijn bij Empty Field. Dit vind ik wel een keer stoer. Goed. Big Grey Boxes. Ja. What's the story? Nou, oké. Nou, ik heb nu wel mijn rijbewijs. Maar een half jaar geleden had ik dat nog niet. Ongeveer. En daarvoor dus zeg maar ook niet. En dat houdt dus in dat ik zing het eigenlijk ook letterlijk. Maar dat houdt dus dat ik veel in de trein zat. En niet veel mensen weten dit, maar ik kom eigenlijk uit Meppel. En dan zat ik in de trein terug van Leeuwarden naar Meppel. En dan kijk je zo, weet je, dan heb je allemaal mooie weilanden, mooie vergezichten. En dan in één keer allemaal van die lelijke grijze dozen. En dat is dus echt een term, dat heet de verdozing van Nederland. En ik vind het super lelijk. En ik vind het ook heel flauw dat er mensen zulke lelijke dingen neer mogen zetten, zeg maar. Dus daar heb ik een liedje over geschreven. En dat liedje heet Big Grey Boxes. Over de verdozing van Nederland. En hij speelt het nou live in Noorderwien. You see, I don't have a driver's license, so I'm always hopping trains. And it takes me through beautiful countryside and all the vistas they may bring. The herons and waterfowl in the ditches and the lakes. The yellow sun so bright and round, and the clouds and all their shades. But every so often my musings get disturbed. I see big gray boxes. It's just big gray boxes. And I wonder who would work there, and how much do they get paid to suffocate in that stifling air for
for all those hours every day. And do they not need windows or an outlook and a view? It's gotta be ugly within those factories of revenue. But every so often, and their numbers have grown, I see big gray boxes. It's just big gray boxes. I see big gray boxes. It's just big gray boxes. I see big gray boxes. It's just big gray boxes. Timo de Jong, geweldig om hem weer eens even te gast te hebben hier. Nijwerk dus, nieuwe single. En die plaat ben ik wel heel nieuwsgierig. Nee, goed, die komt al in maai uit. Heb ik nog op vinyl. En ik heb absoluut een zwak voor deze. Ik neem hem Country Croner. Maar goed, meeste de titel aan die zelf was in ieder geval. We gaan praten over een nieuw podium in Friesland. Nee, net een enorm groot theaterpodium, maar Leeds. En daar horen we van. En dat is ook nog een open podium. Tenminste, dat is onderdeel van de programmering. Het heet Podium Zwaluw. Het is in Lekkem. En de dame die het al die organiseert en die dit waar letterlijk in zet. Mij haar vreun trouwens is Sarah Seuterman. En die hebben we al eens vaker de gast gehad. Want dan maken ze prachtige vestjes. Hoe is het met jou? Ja, hartstikke goed, Willem. Ja, we zijn heel erg blij met ons open podium. Ja, hoeveel ben hij alles al verven of net? Ja, nou, alles is nu eindelijk af. Ja, alle lakken en ja, het heeft even geduurd. En de vloer ook vooral en zo. En het licht. En ja. Jullie wonen op een fantastische locatie in lekker mooie een boerenpleats met mooi uitzicht. Waarom een podium daar beginnen? Nou, het is eigenlijk zo. Het is een hele mooie boerderij, inderdaad. Mijn moeder is daar 8 jaar geleden begonnen met een spiritueel Centrum Pachamama. Dus je kan ook meditatielessen vervolgen, yogalessen en zo. En op een gegeven ogenblik stortte de schuur in. Moest helemaal afgebroken worden. Alles was asbest en ellende. Ja, dat was jammer. En toen gingen we het herbouwen. En toen dachten we, daar kunnen we een mooie zaal van maken. Als extra workshopzaal. En gaandeweg, toen zaten Stef en ik daarna te kijken. Mijn geliefde heet Stefan. Oh. En toen hadden we zoiets. Oh ja, maar ik had nog ergens een half rond podium staan. Ik zei van, als we nou dat erin stoppen. En hij is ontzettend goed met visueel de dingen neerzetten. Dus hij had al gelijk een heel plan daarvoor. Dus we hebben nu achter in die zaal een heel mooi klein podium. En het wordt dus ook als podium gebruikt. En dan hebben we allemaal mooie tafeltjes in de zaal staan. Stoeltjes eromheen. Het is heel knus. Hele knusse setting. Ja. Ja, maar Snijn, en als dit op zaterdag Sjors, dan is dat morgen dus voor het eerst een open podium. Is de bedoeling dat het altijd open podium is? Of gaan jullie ook echt concerten organiseren? Nou, we hebben nu sinds een half jaar ongeveer een maandelijks open podium. Dus de 4e zondag van de maand. En dat loopt eigenlijk heel goed. Het is hartstikke leuk. We krijgen ook steeds allemaal mensen van buiten. En de bedoeling is wel dat we er ook concerten gaan organiseren. Ik zou het heel leuk vinden om bijvoorbeeld zondagochtendconcerten met een ontbijtje te gaan doen. Het lijkt me super. Maar het is ook nog zo dat we daar financieel over moeten nadenken hoe we dat gaan doen. Dat er en genoeg publiek is en artiesten gewoon goed betaald kunnen worden. We zijn zelf artiesten, dus we weten hoe dat gaat. Dan wil ik dat ook wel netjes hebben, zeg maar. Dus nou ja, we moeten dan nog even goed over nadenken hoe we dat gaan doen. Je staat hier niet voor niks voor de gitaar, want je gaat straks ook spelen. Even over jouw eigen je loopbaan als muzikant, om het zo maar zo te zeggen. Je hebt van allerlei projecten gedaan, je hebt mooie liedjes geschreven. Waar ben je op dit moment mee bezig?
Ja, op dit moment eigenlijk vooral een beetje met het podium zijn we bezig. En we hebben ook een podcaststudio opgericht. Dat heet de Podcastboerderij. Ook superleuk. Samen met Stefan Jansen dus en met Monique van Etten doen we dat. Ja, en dat is ook te gek. Dus daar zijn we ook mee bezig. Dus we hebben zo'n aantal verschillende projecten lopen. Dan hebben we ook nog Studio Bad Eend. Dat is nog in realisatie. In het gebouw, die grote boerderij, zit middenin een heel groot leeg zwembad. Dus dat wordt Studio Bad Eend. Maar dat moeten we helemaal nog neerzetten en inrichten. Dat ga je nog uitdenken. En ze gaan we nog uitdenken. En dan gaan we dinsdag weer over verder. Dus zo zijn we bezig. En af en toe dan schrijf ik weer wat. En voor de rest heb ik her en der optredens. En hartstikke leuk. Goed, lekker bezig weer. Zeker na de coronaperiode, dat alles plat ging. Als mensen meer willen weten over het open podium en straks misschien de concerten en wat jullie daar ook doen verder nog in die boerderij. Is er iets van een pagina ergens te vinden op internet? Ja, het handigste is even op Facebook Podium Zwaluw. Het heet Podium Zwaluw simpelweg omdat de zwaluwen altijd daar woonden. Dus dat is... Voordat het ingestort was? Voordat het ingestort was, ja. En... Zijn ze terug inmiddels? Ja. En we hebben een luik gemaakt in de loods ernaast en dan komen ze daar nestelen. Maar ze vliegen nog regelmatig binnen, dat wel. Ja. Dus het heet Podium Zwaluw. Op dit moment is het alleen nog via Facebook, maar je kan ook mij even opzoeken, sarahseuteman.com en via daar mij een mailtje sturen of wat dan ook. Als je wil spelen als artiest, ontzettend welkom. Laat het even van tevoren weten, want inmiddels kan je niet meer zomaar komen aanwaaien, want er is gewoon te vol voor. En als publiek ook ontzettend welkom. Kunnen pak een beetje maximaal denk ik 40 mensen in zoiets. Het is in Lekkem, Meersterpaad 8. En de boerderij heet Pachamama. Dus als je het echt niet kan vinden, P-A-C-H-A, mama. Pachamama, moeder aarde betekent het. Kan je ook vinden op een website en dan kom je daar ook. Dus dat. Oh, trouwens, zondag dus om 7:30 moet ik er dan wel even. Dan begint het. Ja. Om 7 uur is de inloop. Je kan lekker een drankje eten en drinken. Het is op vrijwillige donatie. Want alles doen we helemaal voor free. En zo. Wat je er maar voor over hebt. Wat je maar voor over hebt. Maar goed, er moeten piano's gestemd worden, lichten gekocht. Nou, allemaal dat soort dingen. Dus dat. Heel leuk. En je gaat ook spelen. En daar ben ik heel blij mee. 12 versjes van Sarah Seuteman en Podium Zwaluw. Hartstikke leuk dat er weer een liedspodium bij is hier in Friesland. Maar dit is bij u in de studio. Op uw podium. Sarah dus. Stond al vroeg weer naast mijn bed. Een duif koerde het licht zacht in mijn oren. Niet verroerend heb ik me nog verzet, tot ik de buren in de muren hoorde boren. De poes vroeg, mag ik brokjes? De zon zei, dit is een dag voor rokjes. Dus ik trok een wilde jurk aan en maak nu een wandeling langs de geknotte wilgelaan. De dag kleeft nog naakt vast aan de nacht. Schapen worden door de mist gedreven. Wolken flarden gevend blauwe roze vacht. De wind
laat het paardenbloempluis zweven. Een merel voedt zijn koekoeksjong kikkers. Lossen met een eend een kwaakkanon. Een sluipwesp kruipt net uit haar nest, terwijl een boer de witte wieven wegmest. Oh, Friese morgen, je knispert naar de dag. Oh, Friese morgen, je brengt mij mijn eerste lach. Oh, Friese morgen, je kust de maangedag. Laat de vogels lustig fluiten en brengt mij mijn eerste lach. Lotte wil graag een nieuw huisdier. Het is een heel bijzonder beest. Hoewel één is wel wat weinig, want samen doen ze het meest. Samen doen ze dansjes en ze maken lekkernij. Dus Lotte wil een volkje van de bij. Bijen in de berm, bijen in de tuin, bijen in het park. Bijen op je neus, bijen op je neus, bijen op je hark. Bijen op je hand, bijen op je trui, bijen in je broekspijp. Auw! Bijen zijn zo goed, bijen zijn zo leuk, bijen zijn een haai. En als Lotte dan zo'n volk heeft, nou, dan gaat ze aan de slag. Ze slaat de honing rauw als ze dicht bij de bijen mag. Dan trekt ze zo'n wit pak aan en gaat voor die lekkernij. Dus Lotte wil een volkje van de bij. Bijen op je neus, bijen op je hand, bijen in het park. Bijen in de tuin, bijen op je hoed, bijen op je hark. Bijen op je hand, bijen op je trui, bijen in je broekspijp. Auw! Bijen zijn zo goed, bijen zijn zo leuk, bijen zijn een haai. Een hype met een koningin en een heleboel onderdanen die kilometers vliegen om die honing te verzamelen. Dat spugen ze dan uit nadat ze het eerst hebben vermalen. Het is dus bijenkots. En snap je wat het kost om zo'n potje vol te spugen met die kleine bijenmondjes? Miljoenen uren vliegen en ze dansen met hun kontjes om te vertellen waar de weidebloemen wiegen. En tip, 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 tip. En het is ook heel goed op wondjes. Tip, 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 tip. En het is ook wat ze voedt. En voor ons is lekker zoet. En voor ons is lekker zoet. En voor ons is lekker.
Sarah Seuterman, oer haar veskes natuurlijk, maar ik het hier op een podium dat snijn begint. En mocht dit op zaterdag zien, dan is dat dus morgen. Hot in de gaten, wat ze organiseren, dus hele leuke dingen. Dan kijk ik eens van het FSO, het Fries Symfonieorkest, want die gaan een prachtig mooi jubileumfeest hoor. Is alweer even een paar maanden verlien. Maar we hebben contact houden, want het is een geweldig orkest met ontzettende muziekliefhebbers, laat ik het zo maar even zeggen. En een van die muziekliefhebbers die regelt volgens mij alles om dat orkest heen. En die zit nog bij mij op de bank. Mechtelt van der Loo, mooi dat je bent, welkom. Dankjewel. Even het jubileum nog. We hebben een prachtig mooi concert gehoord. Met een componist, een jonge componist. Hij heeft daar een opdracht bij jong. Kwam er een beetje uit wat je qua gevoel eruit gaan. Ja, enorm. Want een jonge componist maakt natuurlijk hele eigentijdse klassieke muziek. En dat is zo verrassend. En je weet dus niet, voordat je het dus hoort en speelt, wat voor richting het op is gegaan. En dit was heel filmisch. Je kunt het zo voor een film gebruiken. En het bestond uit 3 delen. De eerste 2 delen zijn geïnspireerd op de geschiedenis van Beets de Zwaag. En het laatste gedeelte eigenlijk ook, maar heeft hij nog een beetje aan Beets de Zwaag een soort volkslied meegegeven. En dat is een nummer wat heel makkelijk in het gehoor ligt. En mensen die er naar luisteren, die raken dus echt ontroerd. En dat vind ik heel bijzonder. En Beets de Zwaag is net toevallig, want daar hebben we het concert ook gehouden. Ja. En ook heel belangrijk voor het orkest op zich. Hoe gaat het met het orkest eigenlijk? Want het bent natuurlijk goedwillende amateurs. Dus de troststroom zilderwijze of net? Hoe stie je hem ervoor eigenlijk? De doorstroming, dat laat een beetje te wensen over tegenwoordig. Met name bij de strijkers. En ik denk dat het komt door de tijdgeest die er nu is. Mensen willen zich wel verbinden aan iets wat kort duurt. Bijvoorbeeld 10 weken, dan heb je overzicht. En dan weet je van, dan heb ik het misschien even extra druk. Maar daarna kan ik weer een beetje wat andere dingen doen. En een orkest, als je je daaraan verbindt, moet je wekelijks ook echt repeteren. En misschien zit daar ook wel een misvatting, want dat is natuurlijk de wens, dat iedereen elke week komt. Maar er zijn heel veel mensen die kunnen gewoon niet elke week. Dus er zijn best wel mensen die toch bij het orkest spelen en dan af en toe er niet zijn. En laat het alsjeblieft niet een, hoe noem je dat? Een berg zijn, waardoor je niet naar dat orkest komt. Want we missen echt een boel strijkers, met name bij de violisten. Eerste en tweede violisten en altviolisten. En ze zijn er wel. Ja, misschien via dit programma. Dan ben je er even een oproep te doen. Even op het orkest zelf. Is het in de breedte wat je eigenlijk alles wil spelen? Of had het orkest, ik neem maar even een soort favoriete soort van klassiek dat je hem vaak spelen? Nou, het is een symfonieorkest. Dus 1 keer per jaar doen we in ieder geval een symfonie. En dan hebben we nog 3 andere concerten. En die verdelen we een beetje over bijvoorbeeld muziek die ook voor kinderen geschikt is. Om zo ook de jeugd binnen te halen. Of muziek die behalve klassiek ook pop-elementen in zich heeft. We hebben een dirigent die heel goed arrangeert. Dus die kan... we hebben bijvoorbeeld vorige week een concert gehouden met een mannenkoor. De Mannenzangvereniging uit Beets de Zwaag. En toen hebben we Bob Dylan ook gespeeld. En nog een nummer van Adrie de Boer. En dat zijn natuurlijk hele andere nummers dan klassiek. Hoe bent u zo bij dit concert of dit orkest te lonen? Ik? Ja. Ja, ik zat dus in het onderwijs. En daarvoor in de dans. Ja, we gaan nog net vertellen dat je toevallig sinds een week pensionada bent. Nee. Dat gaan wij totaal ontkennen. Nee. Nee, maar ik was danseres en dansjuf. En dat ging niet meer. En toen dacht ik, wat moet ik nou eigenlijk? Want ik wil wel een beetje iets leuks doen, weet je wel. Nou, toen ben ik gaan schilderen. En toen moest ik uitjes en knoflookjes schilderen. Nou, dat was niks, want ik wilde met grote bewegingen, weet je, het liefst met muziek daarachter wilde ik bewegen. En toen, ik heb vroeger als kind viool gespeeld. En toen kreeg ik die terug, want die had ik uitgeleend. En toen dacht ik, toen was ik al 55 of zo. Ik dacht, ik ga weer viool spelen. En toen ging het eigenlijk een beetje snel, want die motoriek die zit wel in je hoofd. Alleen de snelheid niet. En daar ga ik heel langzaam in vooruit. Dat is dus het leuke ook van in zo'n orkest spelen. Want dan heb je het gevoel, ik moet. En dat is gewoon heel leuk. Dus je maakt vorderingen en je hebt de verbinding met een heleboel andere mensen. Soms rolt er nog eens een duetje uit of een klein ensemble wat dan weer ergens anders even gaat spelen. Dus dat is wel heel erg leuk. Wat is die favoriete componist of componisten? Nou, ik vind muziek zoals Einoudi, die toevallig op het programma staat voor juni.
met Les Intouchables. Die muziek vind ik heel mooi. En een beetje minimal music vind ik heel mooi. Spelen we niet vaak, dus ik verheug me daar wel weer op. En ja, klassiek vind ik ook mooi. Ik bedoel, ik zit niet voor niks bij een orkest natuurlijk. En ik vind een heleboel componisten heel fijn. Ja. Ook die zei ja, oké, we oefenen hier in een week, maar ze is een keer net best, maar je daar net een al te grote ramp voor. Nee. Je spelen lekker breed, dus van symfonieën tot orendingen en er komen wel oren initiatieven uit. Ja. Dat klinkt als een warm badhaast. Ja, maar dat is het ook. Voor mij is het een leuke club meestal. Ja, ik ben echt heel blij dat ik hier aan mee mag doen. Dat geeft echt heel veel voldoening. Ja. Goed, maar de strikkers komen. Yes! Eerste en tweede. Ja, en ik heb zo'n fantastische folder. Die had ik ook in jouw boekje gedaan. En die leggen we overal neer. Dus daar leggen we straks hier ook... Ja, nou, we laten hem even zien. Jou maar even een oor zien. Dan hoor ik hem even zag. Misschien dat de camera er een op inzoomen kan. Een strikkerzacht, heel simpel. Voor het, ik kwart het altijd wel even zo, maar dat is het Fries Symfonieorkest. De liefhebberij spot er. En daar zit ik net zo volle. Natuurlijk maar je serieus wezen. Je moet ze natuurlijk bij de repetities wezen. Maar het is ook net een professioneel orkest zoals het Concertgebouworkest. Dat je het in de morgen zet worden van het net goed gaat. Dus het is heel simpel. Ik kunt je morgen hier. En daarom zit Mechtelt hier om even een oproep te doen. Ja, precies. Als mensen denken, daar heb ik wel eens belangstelling voor. Ik wil eens even wat geïnformeerd worden. Waar moet ze dan wijzen? Is er een soort site of zo wat heen? Ja, we hebben de site. Dat is www.fso.frl. Net stinnen, maar erheen. En het liefst echt nog meedoen. Mechtelt, succes. Ja, hartstikke bedankt. Durksdurkje, wie een heel kreesding, dat serio meteen. En zij hier een brouwerij, wat zo'n vrouw wil toch elke nien. Maar Durksdurkje, wie wat fooi, wat zinnig, mocht er nog graag wezen. Maar toch wie ik je man geschikt, vaar deze roemwastige blondine. Maar op een dag, ja, wat er stiert, flink gespierd en het hier wat hip. En boppen uit zijn pantalon stutsen als het tanga slip. Hij koe ik heel goed doen, je naam Durksdurkje in de jerm. En zij liet han het kunnen doen, ze sa vrij en ferm. Ze weet dat er leven kan in de brouwerij. Ze doen zijn en ze vrijden, wie en krijgt 2000 kei. Ze weet dat er leven kan in de brouwerij. Hij is hier als een tanga en zij mooi haar borstpartij. Durksdurkjes energie, gie op een pasje voor haar vriend. Maar het bier in de chattel, ja, dat wie er wat bij bleun. Het looit er maar te wachten op de gist of hop. Wiels Durksdurkje mas bevallen van hun liedse pop. Ze weet dat er leven kan in de brouwerij. Het jankt, het skeet, het kotst, wat een klooierij. Ja, ze weet dat er leven kan in de brouwerij. En kreeg Durksdurkje nog een gruttere borstpartij. Want ja, dat bandje wie wil zoen, maar gewoon het was net jurkje. En die borstpartij behoorlijk rond die melkfabriek bleef vol werkje. Oh, de chattel! Toch Durksdurkje. En ze hiepen het lid, want ik mooi is vol de schijn als er al gist of hop in zit. Dat ze boegde meer nooit vorm, stuts haar holle, troch het got. Maar haar borstpartij, die kwam haar oer het mat. Want ze zeeg het net, ze houdt het net, ze keppelde safferoer. In de chattel mooi wordt. Het libben van Durksdurkje. Het dworrefjeste kwaad. Ze weet dat het libben gie uit de brouwerij. Oh, wie is Durksdurkje, dat is maar net zo van de vrijerij.
Maar zat wie het dat er leven kwam in dat bier van dij. Want terug haar laatste adem. Blaasde zij de bubbels in de brei. Ja, Janota, die gaat over hele lekkere bieren. Zeker voor het maar één bij zeggen. Die maakt hele mooie festjes. En hij staat dit hier op het iPop Festival. 10 april, de Menjes zet het alvast in de agenda. Net alleen natuurlijk, dus weer een heel programmering omheen het bouwt. Zullen we hem de komende weken zeker op een hicht te brengen. Maar het voelt me op, Janota. Want ik hoor die via social media, we gaan eens even in de gaten. De spelers nog een prot. Maar ik dacht, hey, maar het is leuk om Jan maar eens even te zien en te jaren. Hoe is het, jongen, bij die? Ja, het is poel best. En het is smoor ook. Ja, de coronaperikelen in die zin ben al even voorbij en het is alweer Noord-Oost-West. Dus het is volle bak. Leidt Verdijk helemaal plotten net. Nee, want ik heb heel veel die bierbrouwerijen die ik dan doe. In combinatie met muziek en demonstraties en verhalen. Dat koe ik online. En lid wij nou tussen zorgleerbedrijf hebben dat... wij hebben gewoon door de week maken wij pakketjes. Maar bier erin, we bakken brownies, we bakken koekjes, we cheese snijden, worst snijden, weet ik het. Pakketmaatjes, neuswaardens ophellen. Nou, en dan de weeks daarop, dan weer 1 of 2 brouwerijen. Elke week wel een peer. Maar dit maak even doe je ergens van een scherm of zo dan? Ja, ik hier gewoon mijn eigen studio. Hier bij mijn houten man, die ben in een formale grif met Tjerkje rond de zaad. Ja. Dus daar hier ik boven met vroeger het orgelstier. Daar heb ik een studio gebouwd. Dus ik moest eerst spul in en uiteindelijk heb ik stikje bij stikje koek alles keepie. Een kameraad die me heel wat geholpen heeft om alles uit te zieken. En op een gegeven moment toen slag het al jezelf. Dus toen heb ik echt 2-3 bierbrouwerijen in de week, weer heel normaal. Fantastisch man, wat een uitvinding. Goed. Ja. En het bier wordt er net minder om natuurlijk, dus dat ken ik al hier. Hey, hoe lang doet dat eigenlijk al? Zo'n 2000 Ik ben in 2016 begonnen met een opleiding voor biersommelier. Nou, die bent pittig trouwens, hè? Ja, dat mooi er even in doen, no? Maar dan weet je er ik soort van aan. Dus dan steen ik wel wat minder spanning van een groep. Ja. Nou, dus toen dacht ik op een gegeven moment, nou heb ik al je kennis over bier. Maar ja, wat moet ik er eigenlijk mooi? Ik ben vanuit eigen interesse ben ik er maar starten. En toen dacht ik op miljoen van Amsterdam en daar hiek ik dan die opleiding. En naar huis, ik denk van, als ik nou eens eigen festjes combineer met brouwerijen van bier. En dan doe ik daar wat demonstraties en ging ik verhalen vertellen. En, nou, ik denk, het zou zo te brengen. En dan die combinatie. Nou. En wist wat mooi is? Als je maar Friese muziek op paard willen, dan heb je het over het algemeen net heel druk. Dan heb je met Pieter Wilkes hier. Maar het is worst voor muzikanten als meisjes, maar die komen met een eigen festrepertoire. Nou, net een soort voor te spelen. Maar nou speel ik. Ja, loos dat net. Maar alle weken 12, 3 keer mijn eigen festjes. Omdat ik in combinatie met die bierbrouwerijen dit doe. En ik heb ze dus in het Fries kreun en alweer, maar nou door die corona dingen, online brouwerijen die het hele long. En ik al even omzetten in het Nederlands, omdat, dan kijk ik wat een breder publiek Lucas is. Maar voor iPop doe ik alles mooi in het Fries. Ja, nee, jongen, dat was net voor iPop vrij gekend natuurlijk. Even dan hadden we het nog over de bierbrouwerijen en in combinatie met de muziek. Even puur naar de muziek zien. Blinder, het album is al een tijdje verleden ooit uitkwam. Ja. Hast nog plannen om daar nog eens weer een vervolg op te gaan? Op dit stuit. Net. Drokken nog dus. Ja, nou, ik heb gewoon mijn eigen... Nou, wij hebben thuis bedrogen, dus in die zin is er altijd werk. Maar dat mag net een excuus wijzen. Maar ik bouw verder om mijn bierfestjes, zeg maar, die bij het programma jaren, want die kom ik steeds vaker weer op hetzelfde plak weer om. Dus dan moet ik wat nice bieren kennen. En ik denk, als ik daar nou eens een verzameling van heb, dan ging ik ze opnemen. Er is nog een nummer voor dus douane. Ja. Dat gaat volgens mij ook gaat door jezelf of gaat door een biertroubadour? Nee, dat gaat door Arnoldus. Arnoldus is een monnik. En ja, daar kan ik wel een heel verhaal over vertellen. Maar dat is de beschermheilige van het bier uit België. Tje, Bonifatius, bij Dokkum vermoord, we kennen hem al, is ik beschermheilige van het bier. Want die het met zijn staf in het water te steken, of in de klooi te steken, ontstier daar een waterbron. Nou ja, daarom is hij beschermheilige van het bier, want lid water nou een belangrijk onderdeel wezen van bier. Maar Arnoldus die dat toeker, ja, die net zo leuk, want zien hele brouwerij en abdijgong niet vlammen op. Maar er wie één ding, dat blode heel, en dat wie zijn brouwketel, en hij stutst die staaf in die brouwketel, en daar ontstier bier. Die hier het waterbezoen, die sloeg een paar stapel moers, is me.
Goed. Mooi verhaal. Olier vertolkt in de versjes van Jan Hout. En dat kan die geweldig doen. Wol of net met bier. De versjes blijven steen als een hoed. Dat zie je zeker ook op iPop mij krijgen. Er staat hier dus nogmaals bij nog een heel soort andere artiesten. 10 april zet het in de agenda. En dit is dat verhaal dus van die, nou inderdaad, bier troubadour. Arnoldus, wie een monnik. En hij wenne in een klooster onder in uw loon. Hij wie een ras kantoorpik. Want is dat toch men, tro die fier in zijn hoon. Maar deze workaholic kalligrafeerde net een bibelstik. Maar hoe de granen van het loon. Want het goud van deze ierde, een grutter wonder, wie er net. En de Bijbel, ja, die stier er vol van, maar de oren moesten die vonden van net. Nee. Want een wonder, dat kwam van Jezus en net uit een korrel kon. Zo bist ontslaan uit het kleester, uit namen van de zon. Arnoldus ging nog in het verweer en spruts hoe het gerstenat. Dat Jezus plukte van het koren, zelfs op de Sabbat. En Jozef in Egypte, hier de skorn vol met graan. En net alleen nog voor het bollenbakken, maar ik zeker voor de kraan. Arnoldus nam zijn vierde boek, verliet ze de abdij. Hij lutste wie de brood in dremend van een brouwerij. En hij kwam terug in een dorp, gemoeid iets café. Hij bestelde daar een biertjes. Hey! Ja! En dat de man efter de bar, die zegt nu al wat nu weer op. Want ja, een monnikier die spuit in mijn bier, dat kost het mij de kop. Maar de monnik nam zijn vierde boek en sprutst in de kastelein. Wij gingen de vrouw bekeren, man, het geloof is nooit de Filistijn. Dus de monnik en de kastelein starten een brouwerij. En het eindproduct van deze man ging elk wonder voorbij. Jezus hier de krijft en maakt een saf van wetterwien. Maar naast Arnoldus brouwerskunsten is dat verhaal misschien. Want het bier in het chattel, het jacht op al wie het goud. Ja, wat een prachtig mooi blond bier van de allerbeste mout. Dit weer reformatie, Luther koers in de retour. Dit wonder wordt nog steeds bezongen door de bier troubadour. Hey, la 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 la. Hey, la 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 la. Hey, la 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 la. Dit wonder wordt nog steeds bezongen door de bier troubadour. Er kwamen nieuwe kleesters bij mij elke brouwerij. Want die bieren wie een heerlijk bepaald net alcoholvrij. Mooi en grut verskaat ook kleuren bracht een smile van eer tot eer. En Arnoldus zelfs het van het hele nonnenkoor. En de nieuwe Bijbel, ja, die kamer streunt terug een Engelsman. Mooi specter, een bier, het last kreeg hij Eurofaam. Maar de monnik en de kastelein, al die doen het roer. Werden nog elke dag bezongen door de bier troubadour. Hey, la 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 la. Hey, la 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 la. Hey, bezongen door de bier troubadour. Jan Nota, de man van het bier, van de mooie versjes en natuurlijk ook het iPop Festival.
Het is weer los. De Fafkeep in ieder geval 10 april kist er weer heen. Peersgemeente, een van de eerste echte festivals van het jaar weer. En een mooie line-up. Daar komen we de komende tijd nog wel op waarom. En we beginnen ook nog een soort van special om heen te organiseren. Maar goed, iPop en Jan Nota is een van de artiesten die er dus optreden zullen. Ik zal even mijn leesbril op de wand. Ja, zeg je het maar de heren. We hebben al even jet. Geert Tichelaar had naar je bondel uit. Ik liet hem voor het even zien. Dat had alles te krijgen met zijn streekdichterskip in Noord-Eerst-Friesland, de gemeente. Had hij oorskeer vanavond naar 2 jaar en er is een prachtige bundel uitkwam. Even een lied stukje. Kom, vertel mij. De lengte van het dieken wordt net teld in kilometers. Elke beam, rijthintje en hazen vertellen die het verhaal van een vlakte. Begrenzigen toch een verwulft en zeediek. De iepenij van het verhaal is ondij. De lengte wordt net telt. Zit op de achterzijde dus van de nieuwe bundel. Kreeg hem cadeau van Geert. Mij een mooie tas erbij. En Geert, we maken maar even een piep voor praten. Toch ik nog even over de bundel. Dat is goed. Is dit eigenlijk een beetje de verzameling van de oren aan de 2 hier? Kijk, het zo simpel is. Zag ik er wel zeggen, ja. Wat voor 2 hier wie het voor jou als streekdichter? Ja, wie twee hele mooie heren wel. Ja, dus ik ga een soort skreun. De eerste schrift is dan vooral de opdrachtgedichten, maar ik ga wel wat projecten op prem zet. En een paar van die projecten staan ik in de bondel en ik ga nog wel wat vrijwerk skreun. Dus dus net in opdracht, maar wat uit mezelf opkwam en dat had al je weerslagen in de bondel gekregen. Ja. Nog eens een dichterskip op verschillende wijzen invullen, maar hij has wel een hele actieve rol daarin spelen. Hè? De dorpendel West, mij de fiets. Ik had hier mij een prachtig mooi zo'n sandwichbord nog erin, jongen. Ja, klopt. Is dat gaande wij die dichterskip, die streekdichterskip zou ontstaan, of is het voedsel in de holle om een hele actieve rol te spelen? Ja, nou, ik was hier van tevoren waar ik vreeg dat ik het dwaan woe. Toen woe ik het wel, dat ik een nacht zo slipt ha. Als je begon te denken vanzelf, ik wel wat van, wat zou ik dan dwaan willen? En dat idee met dat sandwichboer, dat kwam al redelijk gauw. Maar verder, ik wil onder die 2 hier had het hem verder ook nog wel heel wat ideeën opkwamen en dacht van, dat wil ik dan ook nog wel uitvieren. Dus dat is eigenlijk wat gaande waar is dat ontstaan. Ja. We halen even een gedicht. Je hebt het begin van het programma, ik ga er nog correct in vallen. Ben ik echt streekgedichten? Maak ze saboneren of slak dan de plank volledig mis? Ja, nee, dat mij zou wel nemen zelfs. Want je bent een streekdichter van de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Dus ja, daar had het, ik zou zeggen, dan benamen mij te krijgen. Maar ik hoop wel dat het in die zin een beetje wat universeler is. Wat poëzie vaak wel is vanzelfs of pretendeert te wijzen. Dus ik denk wel dat mensen die net in de gemeente of net zo volle mij Noord-Eerst-Friesland hebben, dat die nog lieke goed nog wel een heel soort aardig iets aan bondel hebben kunnen. Tenminste, dat hoop ik. Ja. Stel ik foto's voor in? Heeft hij zelf al in maken? Ja. Gewoon tast al mij, de smartphone het zien worden. Ja, nee, ik heb wel echt gewoon foto's tastellen, maar ik ben wel wat een beetje hobbyfotograaf, dus en ik maak graag fietsen, zoals al neemst. Dus ja, dan de camera in de fietstas en dan, dan komt er mooie plaatjes wat sinds is, maar ja. Ik zeg nog wat oersettings erin staan, naar het Hollands, het Nederlands. Ja. Waarom eigenlijk? Ja, ik ga me ook van om mij dit streekdichterskip dat ik dacht van ik ben dan wel Fries dichter, maar mocht het zo eens uitkomen mij een bepaalde gelegenheid of zo, dan wil ik best wel een gedicht in het Nederlands schreeuwen. Uiteindelijk is dat er net van kaamte mee, net uit mezelf zwaai, maar ik ga bij een heel soort gedichten ga ik dan filmpjes maken en ik vond dat wel mooi om daar dan een Nederlandse, ondertiteling, Nederlandse oersettingen erbij te doen. En ze waren binnen die oersettings die bij maken door een collega dichter Siets Wiersma. En die best waren dek in de bondel kwam. Even hoe het gebied, Noord-Eerst Friesland. Is dat een gebied die inspireert? Dat is de jongste tussenkomst en bij wie je spreekt de eigen dat is er een gevoel bij krijgt en een beeld misschien wel. Ja, wel meer als de voorsje. Ik ben dan opgegroeid in Den Bosch, dus dat later wel heel dichtbij. En in Dokkum ga ik op squallen zitten. En ik had altijd zeggen, dat is in dat op Dokkum, want mijn zuster wen het, dus al wel heel keel en zo. En het waait er altijd, hè? Het waait er altijd, ja. Maar ik had er nou meer west en ik wil een beetje mijn overdoel, steeds maar. Ik maak toch wel steeds en ik maak het waardgebied erbij. Maar ik die kant van Kalm uit. Dat is dan misschien een beetje, waardsker, steeds maar. Wat ik dan ik ben, steeds maar. Maar nee, het is wel echt een gebied wat me wel echt wel onlutsen had, ja. Ja, dus ik ga wel echt wel wat mij die streek nou, ja. Ja, meer als eerst, ja. Die tweede bundel eigenlijk en de opvolger van Ommers, dat we in die lijsten. Ja.
Ja, ik denk dat dat hele oren gedicht meer in dat deze. Hè? Ja, dat is wel echt... Dat je volle meer fantasie en... Ja, klopt. Dat doe ik juist net persoonlijk schreeuwen, steeds, maar dat wie ik een beetje aan doe. Maar die bondel doe, nou ja, dit is dan niet... Want dit ben al wat mijn ervaringen steeds, maar hoe ik de streek beleven ga, met samen even te zeggen. Dus ja, dit is echt weer een persoonlijkere bondel, maar ik, nou ja, qua vorm, qua gedicht en de insteek, dus eigenlijk daar een nachtverschil met de vorige bondel. Ja. Nou, hij is intussen gepresenteerd. Hij is ook uit. Ja. Er is intussen een betoefde schreeuwer. En had nogal wat publicaties op die naam en ook zelfs prijzen. Maar hoe beleeft zo'n bondel nog weer? Zo'n presentatie en dat idee leidt. Ja, nou, Ik wel die gedachten, hè? Ja, zeker. Ja, dat is alle keren weer mooi. En ik vind dat ik wil echt deze bondel ik wil speciaal, omdat dit, nou ja, maar dat streekdichtskip te krijgen had. Dus ja, dat had ik 2 jaar, nou ja, relatief intensief dienen. Nou, en dat dan bij eindje besluit aan zo'n bondel er is, dan ben ik daar wel heel wies. Maar ja, dat komt nog wel in een prominent plak in die boekenkast. Ja, zeker. Ja. En de hamvraag is natuurlijk altijd, hoe nu verder? Hè? Je bent druk met studies en oorzaken de maanden. Daar lijkt de prioriteit, hè? Op het stuitwoord, ja. Dus het schreeuwen zal, nou ja, dat wordt wel eens zijn. Ik wil, omdat er wel eens wat in de kranten zit. Oh, daar haast dan net op te schreeuwen. Nou, ik zal net helemaal ophouden. Maar het is wel zo dat ik nog wat oren dingen bij de eind had. Dat het, nou ja, wat op een safter pitchje komt. Dat misschien wel een song. Dus even de kop leeg. En het komt vanzelf weer, toch? Ja, ik denk het wel, ja. Daar zit ik net doorheen. Die taal hoort nooit weer op. Nee, daarom. Ik zoek het wel. Ik denk dat ik net in je skin om op te houden. Dus nee. We krijgen nog één gedicht van hem. Geert Tichelaar. Dus de bondel is officieel uit. Oer de streek, nou ja, wat wil zijn, dat had alles te krijgen met zijn tijd als streekdichter. De opvolger zit er alweer trouwens, dus blijf dat vooral ik volgen. Zijn gevoel, zijn idee van dat prachtige landschap daar, al je verwoorden in gedichten. Ik nog wat kwarte verhaal staan erin. Het is net puur gedichten, hè? Nou ja, ik ga dan zeg maar een soort van verantwoording online. Nou ja, waar eens meer een beetje uitlees hoe dan die gedichten dan ontstien binnen. Ja. Dus dat wie ik wel echt mijn insteek. Ik denk ik wel wat nou ja, oorsoortige bondel als dan een zeg maar hele klassieke dichtbondel. Dus vandaar dat ik die uitlezen dan ik bijsteer. Ja. In ieder geval draait het om de gedichten. Dit is er nog een van Geert Tichelaar. Ballade van wat eerst. Chillen rolje in eindlezers efter de groene wegen van een zeediek. Dat paden, slieperdieken en sletten, kantige kavels terug brekken. Wolkens als eeuwig teken dat het oors net docht als waaien boppe dokkum. Dat bjem mijn skene egen belorken en om kalm hinnen mijn iepen jerms inhellen worden. Boeten verwerd vertelt het waard stil het verhaal van zee en loonoorwinning. Zat verspraad op terpen, dwarpen en boorskippen uitstrijdlissen. Dat elk waaikroept in leiden van hoes en eftertuin. Of mij de auto van het hiem reizigt. Zo slipperig in het eerste aankomen. Maar neene loekt de hechtens meer. Als de zoegjende klaai. Of waakst het dichter als het strewelk wordt. Daarbij wordt de vraag oproepen hoe grut от een minskip wezen mat om een minskip neemt. 3 hoezen en 2 pleetsen binnen wat eerst genoeg. Zolangt maar machtig de tjerketoer als centrum oerijn houden, worden de dwarpen net vergeten. Madok, Noorderwienlijf, Willem Woordpiek, Amrop, Friesland. Je rolt nog steeds, of je rolt met de dikste. Ja. Ik heb weinig nodig. Bako, een sigaretje klaar. Zo zit ik heel de avond, wanneer ik teksten maak. Ik vlieg een beetje, denk wat ik al heb meegemaakt. Maar even leven en ik kan nog steeds op beide benen staan. Mijn moeder appt me, van hé jongen, dan gaat het goed. Al ben ik rapper, is het niet dat ik veel praten doe. Of naar aandacht zoek, ik doe wat ik moet. Ik knoop eindjes aan elkaar, dat gaat al jaren goed. Besef dat ik vaak niemand om me heen heb die begrijpt waarom ik al die tijd over tapes heen rap. En het geeft niks, ga sowieso nooit stoppen man. Ze pompen me van Friesland tot naar Rotterdam. Toch voelt het vaak alsof niemand begrijpt wat ik doe. En ben ik dagen, weken, wat maanden zoek. Gun mezelf geen rust, kan niet uitslapen. Zoek ik rust, keer ik terug naar mijn thuis.
thuishaven. En dat is hier, gooi mijn anker uit. Hier ben ik thuis. Niemand weet wat de toekomst zal brengen, maar hier zwem ik verder. Neem een duik in het diepe, neem even afstand. De beat keeper, problemen aan de kant man. Zolang ik hier ben, heb er geen last van. Met de beat, mijn stem neem ik afstand. Duik in het diepe, neem even afstand. De beat keeper, problemen aan de kant man. Zolang ik hier ben, heb er geen last van. Met de beat, mijn stem neem ik afstand. Ik vaar mijn eigen koers, ik heb het altijd zo gedaan. Mensen zijn jaloers of hebben grootheidswaan. Laat ze maar lullen, als je iets wil moet je het zelf doen. Laat niemand me vertellen hoe, ik wil het zelf doen. Gun me de tijd, ik ontspan als ik hier ben. De mic fight blijft, ik ben mij wanneer ik op papier ben. Je kent me beter dan hem, je kan me niets vertellen. Het leven keihard, geen sprookje, geen Cinderella. Dus zit ik in de knel, ja trek ik me even terug. Bars die ik spreek vind je niet op tegeltjes. Wil je te graag, dan krijg je alleen tegendruk. Geloof me, het is niks waard als het meteen lukt. Ervaar druk, alsof ik onder water zit. Je komt er ook als het een ronde later is. En zo vaar ik, rustig op gevoel. En spug ik hele puzzels via mijn tong uit mijn smoel. In het diepe, neem even afstand. De beat keeper, problemen aan de kant man. Zolang ik hier ben, heb er geen last van. Met de beat, mijn stem neem ik afstand. In het diepe, neem even afstand. De beat keeper, problemen aan de kant man. Zolang ik hier ben, heb er geen last van. Met de beat, mijn stem neem ik afstand. Ja, van de gedichten geven wij nou, misschien wel heel spoken word, zo is het eigenlijk wel zeggen. Hip-hop in Friesland. Het leeft dus meer als tevoren eigenlijk. En het is wel aardig, want ik heb contact met de man die je naast besteedt. Madok, hij gaat eigenlijk voor u zo optreden hier. En toen ik wat ontgrasduin op het internet. En toen vond ik nog horen opnames van die Bevrijdingsfestival, het Omroep Friesland Noorderwien podium. En dan wist ik nog wel eens in de studio West. Dat is al weg van een tientje verlien, hè? Dat is een hele tijd geleden, ja. Nou ja, volgens het Bevrijdingsfestival zijn net 2014. Ja, dus zo lang in ieder geval al bezig, maar waarschijnlijk nog veel langer. Ja, maar hoe oud bist u, wie is toen dus begonnen met echt het produceren van muziek? Ik denk 18. Ja. Ongeveer. Beetje besalde kamer, wat hier is. Produceren, hè, maar het rappen ben ik al eerder. En dat begon eerst met teksten. Teksten inderdaad en daarna later de beats. En dat kwam eigenlijk omdat ik niemand kon vinden die beats voor me kon maken. Ja, dat mag je het zelf doen. Ja, dan ben ik het zelf maar gaan doen. Dat is nu wel iets beter, maar een beetje uit nood geboren. Ja, dat is al een hele tijd. Hoe is het bij die hip-hopkamer eigenlijk? Ik bedoel, zes dan de radio in die tijd on? Of wie dat al via internet? Was veel via de radio. Mijn vader had een cd van Eminem, weet ik nog goed. Die ging heel snel naar mijn zolderkamer toe. En daarmee bleef ik altijd luisteren. En later heb ik nog wel gehoord dat hij in de box, toen ik nog een baby was, eigenlijk al tegen mij een beetje zat te beatboxen. Dus misschien is het daar al wel begonnen. Dat durf ik niet met zekerheid te zeggen. Maar in ieder geval op latere leeftijd, zeg maar rond de puberteit, was het echt alleen maar hiphop wat de klok slaat. En dat is nog steeds zo. Ook een beetje sketch, maar er bestaan ook een louter opgegroeid in Liesdorp, hè? Ja, dat klopt. Ja, dat klopt. Ja, ik heb wel heel veel met Leeuwarden. Hier is toch veel van de puberteit geweest. Je moest toch altijd naar de stad toe voor school en dan bleef vaak een beetje plakken. Maar nu inderdaad woon ik weer lekker in het dorp en heerlijk ruimte, rust. Dus ja, elk heeft zijn voor- en nadelen. Maar ik ben erg graag ook in de stad, dus ja, allebei mooi. En lekker met muziek bezig. Ja. Was een tijdje landelijk bij Roddel praten. Dus een soort YouTube talkshow. Hast de muziek verzwargen. Wie een soort samenvatting van de weken. Daar best je tussen bij stoppen. In dat reden dat nog mijn nieuw materiaal komt voor een album, zeg maar. Nou, niet per se, want ik heb dit ook gemaakt in diezelfde tijd. Wel dat ik daar, tenminste toen ben ik er al mee begonnen. Maar ja, je hebt een beperkt aantal uren in een dag natuurlijk. Dus het is wel lekker dat je dan even kan focussen op het album. Maar nee, ja, in principe heb ik tegelijk. Het is niet de reden dat ik daar gestopt ben dat nu het album komt. Want toen ik daar zat, heb ik ook mijn vorige album uitgebracht. Dus het gaat allemaal altijd door. En nou ja, zo dit album ook. Code Rood. Dus, Noem maar, ik staan even aan. Ja. De titelsong, om het zo maar zo te drukken. Is het album omschreeuwen? Is het een soort conceptalbum? Of is het lost in het noemers toch ik wel weer?
Ja, het komt wel natuurlijk allemaal heel mooi samen, maar dat zal je niet verbazen. Maar het is van alles wat. En de Code Rood staat eigenlijk voor dat nu het moment is dat de muziek, je zegt zelf al, zo lang bezig, nou is het een keer tijd. Dus dat de muziek nu, het moet nu gebeuren. Maar eigenlijk staat van alles erop. Rustige nummers, maar ook keiharde bangers. Ja, het gaat alle kanten op. Echt zoals het moet eigenlijk. Hoe was het opgepakt? Dat hele meidjesisme? Ja, sommige beats heb ik zelf gemaakt, maar de meeste op dit album niet. Ik heb veel samengewerkt met Benjer, een hele toffe producer die ook al heel lang meedraait. En toch ook wat meer samenwerking op, zoals staan leuke featurings op. En het is eigenlijk een beetje ontstaan op een gegeven moment dat ik zoveel liedjes liggen. Ben ik gaan puzzelen van welke passen er nou mooi bij elkaar. Welke misschien nu nog niet, maar straks. En zo is het eigenlijk mooi samengekomen tot een geheel. Code Rood is uit, gisteren klaar gedaan. Qua planning en het album, had je daar al een idee bij? Ja, zeker. Het album komt 17 februari uit. Je kunt hem nu al pre-orderen op marodokmuziek.nl. Merch kun je daar krijgen, de nieuwe merch. En van daaruit hopelijk weer wat optredens te gaan doen. Hij is weer helemaal los. Madok, in ieder geval Joert Buus hier in de studio. Album nogmaals in februari uit, Code Rood. En dit is het liednummer nummer live in Noorwegen. Code Rood, wat houdt dat precies in? Nou ja, het mag natuurlijk duidelijk zijn dat het dan gaat om een primaire, krachtige kleur. Die natuurlijk associaties opgroeien met de liefde, seksualiteit, vuur. Maar ook een kleur die zegt van, let op, pas op, gevaar. En daarom dat wij dus hebben gekozen voor de kleur rood. Vannacht ben ik op oorlogspad, niemand kan me wat vertellen. Stemming what the hell, alsof de popen me komt wakker bellen. Ik heb zin in rellen, zoals gebruikelijke slok op. Spot een Duitse helm, voor mij duidelijk een rotmof. Ik heb geen staart tussen de benen, voel me kroegtijger. Ik ga Hiroshima op ze, nee de Kofu strijden. Terwijl ze standaard overvloers rijmen, laat ze toekijken hoe we goed rijmen. Niemand kan de koek bijten, een beetje van de kaart. Vaag zoek de betekenis, terwijl ik lam over straat, over stoeptegels pis. Als alles tegen zit, neem een zip, vergeet ik dit. Heb ik geen idee meer dat ik in de problemen zit. Want ik ben buitenaards, IT, mijn phone is dood. De weg naar huis vinden, dat is vanavond hopeloos. Totdat ik overkoop, ja de hem overloop. Dit is wat ze bedoelen, ja, met die code rood. Code rood, druk op de knop en heel de wereld die ontploft. Code rood, en ja ze weten, ja die shit die is de bom. Code rood, en op de knop en heel de wereld die ontploft. Code rood, en ja ze weten, ja die shit die is de bom. Yo, toffe muziek in Noorderwiel Live. Rapper Madok dus. Heel jouter, heel stierzer. Hij maakt in ieder geval hele toffe muziek. Het album komt haast uit. We horen hem nog wel alleen op een hecht. Fantastisch dat hij er is in ieder geval. Ik zeg alvast bedankt voor het zien. En Harkin, dit weer Noorderwiel Live. Na je weekend ben we er weer. En dit is nog één keer Madok live in Noorderwiel. Yo, je rolt nog steeds met de dikste. Yo, Madok. Hey. Ga om 1 uur slapen, ben om 6 uur weer uit. En dat verklaart waarom je niet op mijn level kan zijn. In die fase tot ik nooit meer hoef te stressen om buiten. Ik noem rap mijn godsdienst en mijn tempel is thuis in de stu. Ik hang met vocalisten, ik breng vuur als in de tempel van zoroatrisme. Ben van de oude stempel, je moet je niet vergissen. Jullie eten wat je krijgt, maar kunnen nauwelijks vissen. Wat is er aan de hand in het land van de blinden? Is één nog koning en voelt zich de man tussen wilden. Ik ben in de ban van de stille. Zou dit land minder praten, zou dit land minder schreeuwen? Ik verwacht niks van je, dus leg de lat niet hoog. Het is lastig klimmen voor een kat in een palmboom. Kijk uit voor die kokosnoot, ze vallen zo. Als de emmer overloopt, word je nat, dat sowieso. Ja, Noorderwiel Live. Je hoort DJ DNS. Laat hem maar eens op. Moddervet, de dikste. Met Willem Woordijk. Noorderwiel Live. Madok. Ja. Ik kom voor de prijs, maar niet ontschoten waar die ligt. Ik ben al zo lang gefocust, ik vind het met ogen dicht. Maar mijn focus is gericht tot ik lig in gesloten kist. En je weet pas wat je mist als er nooit opgeschoten is. Ik zie ze in mijn vizier, omlijst met een dradenkruis. Kom met dope shit, alsof je rechtstreeks in je adem spuit. Echt, je gaat het niet redden, dus laat het thuis. Je wil niet weten wat ik doe als je bewust mijn paden kruist. Want ik laat me niet door jou tegenhouden. Ik maak never een fout, als ik iets bouw is het fraude. En als het moet leg ik het touw op mijn schouders. Ik ga door totdat het bloedt en ik sjouw zonder pauze. De hele wereld met me, het kan niet mislukken. Ik kijk op
jullie neer alsof ik zit op springkussens. Laat heel dit ding lukken. Nou, wie is er met me? Laat je horen als je rolt met de dikste rapper. Noorderwien live. Willem Woordpiek. Madok, de dikste rapper. Code Rood. Het album te bestellen vanaf 17 februari. Laat je horen voor DJ DNS. De dikste.